Antwerpen gaat door op het enthousiasme waarmee Roeselare zondag van het parket werd geveegd. In de eerste set loopt Antwerpen 16-10 uit en ligt de 0-1 voor het grijpen. Na de 3-0 in Antwerpen hadden we wel een goed gevoel, maar we wisten ook van dat goed gevoel dat kan van korte duur zijn. We zijn met goede moed begonnen en die eerste set hadden we eigenlijk moeten punten pakken. Dus toch nog setverlies. Roeselare vindt plots een draai opnieuw. 25-21 voor de leider in de play-offs. In de tweede set klampt Antwerpen aan, maar Roeselare straalt terug vertrouwen uit. Moeilijk, we liepen de hele tijd achter de feiten aan, mede door hun goede servicedruk en hun goede receptie. Ja, en wij probeerden wel, maar het lukte niet. Cynisch applaus van een Antwerpse supporter. Het is voor de scheidsrechters, want bij 14-12 in set 2 wordt deze bal van Ditlefse uitgegeven. Tot ongeloof van Antwerpen, dat aan een remonte bezig is en beseft dat dit een cruciaal moment is. Toch komt Antwerpen terug in de slotfase van die tweede set. Op één punt van Roeselare zelfs, 22-21. Maar doorduwen lukt niet en Roeselare pakt ook de tweede set, 2-0. In set 3 blijkt het blok van Roeselare te sterk voor de Antwerpse aanvallen. De thuisploeg heeft op dat moment ook gewoon het mentale overwicht. Roeselare stoomt door naar matchwinst. De leider maakt het af met 25-20. 3-0, Antwerpen terug met de voeten op de grond. Hier verliezen is zeker geen schande, maar we zijn wel ontgoocheld dat we niks meepakken naar Antwerpen. Dat wel, op naar de volgende zou ik zeggen. Jammer genoeg denk ik dat de vierde plaats nu te verdedigen is, dat we daar zeker moeten blijven staan.